Hi. Wij binnen weer met een nieuwe video. En wij hebben deze video over zelfgemaakte glijbanen die meestal eigenlijk gaan maken. Gaan we lekker beginnen. Dus Let's slide. Let's slide. Hey, leuk dat je weer kijkt naar een gloednieuwe video. Iedereen houdt wel van pretparken en waterglijbanen. Ja, Sommige zie je kunnen blij behoorlijk wezen dan. eng zijn, maar tegelijkertijd ook erg leuk. Deze video is geüpload door een YouTuber met de naam Jacob Kach. Hij besloot een waterglijbaan in elkaar te zetten met wat hulp en een hoop vrienden uit te nodigen. Het ziet ernaar uit dat het een behoorlijk snelle waterglijbaan is die eindigt in een kleine vijver. Vet leuk. Nieuw. Maar zullen we een keer met jou gewoon naar duinderen? Oh, dat is zeer volgens mij. Deze video is geüpload door een groot YouTube kanaal met meer dan 5,4 miljoen abonnees met de naam Devin Supertramp. Dit is misschien een korte waterglijbaan, maar de daling en het landschap eromheen maakt het ongelooflijk. Het is net die glissbaan, het is wel eigenlijk een doek en dan hebben gefilmd op de grond. op het Powellmeer in Utah in de Verenigde Hij die Staten. nog scroll hoor. De video heet de Cliff Slip and Slide, omdat ze vanaf een grote cliff het water inglijden. Ze dit durven? Wom een zwemvest. Ja. Voor de zekerheid wom een zwemvest. Ja, oké. Ik zou hem net zo erin doen, nee. Wom een zwemvest, even veilig, weet je wel? Ik wil net versoepen. Deze video is geüpload op 14 september 2010 en heeft de titel The Bij de Greatest atomen Slip and jullie. Slide Known to Man. Dus met zo'n titel moet het natuurlijk Oh, het geen ziet er heel tegenvaller breekbaar zijn. uit. En gelukkig is deze waterglijbaan dat niet. In het Eerst moet zwembad. je via een ladder naar boven klimmen om naar de top te komen, wat zich letterlijk tussen de bomen bevindt op 9 Wat meter hoog. grappig. Als je daar Ja, eenmaal maar zie je bent hoe lief dat aangekomen, moet je zwembad aan de is? touw Ja. vasthouden totdat je er klaar voor bent. Als je dit Shit. filmpje ziet, is de rit omhoog zeker de moeite waard. Ja, maar dan was een grote badhead toch? Ja, dat was zeer volgens mij. Ja. Bam. Deze video is geüpload door Tom Beswick op 18 september 2008. Dat hoe Het ze dat. verzamelen van de Dat materialen is duurde dat. 2 jaar. Oh. Maar het in Peak elkaar size. zetten van de 12 meter hoge Echt? waterglijbaan die Dat aan is het 8 huis shit? en de bomen Dat is het vastzit 8 duurde dit. slechts Oh. 10 dagen. Eerlijk Week gezegd ziet het er niet Nee, de week super 8 week stabiel zo. uit, maar het is wel een te gekke waterglijbaan. Want Shit, het dit gaat is beter vrij dan dat snel een laag jippe en bad je is. belandt uiteindelijk in het kleine zwembad. Ja, maar ik vertrouw dat net, hè. De mensen die aan de onderkant aan het kijken zijn, zullen de twee jongens waarschijnlijk voor gek verklaren. Nou ja, Dan nogal. wel ja. Het is gewoon een halve buis gewoon. Maar het is toch wel cool. Shit, dit is een dip. Je zoekt meer al iets in de Ja, oren. dat Glijbaan die iets, vastzit aan het Zie dak deze van ek? een groot huis Oh, wordt elk dat is jaar vet. zelf gemaakt om de nationale feestdag te vieren van de Amerikaanse onafhankelijkheidsverklaring die op Oh, 4 cool. juli wordt gehouden. Deze video werd geüpload in 2014 door een Strong. YouTube kanaal met de Oh, naam dit ziet er King net goed uit. Milton. Het is werd slipper gefilmd als in Cape Woolamai, een klein stadje in de buurt van het Phillip-eiland in Victoria, Oh, Australië. sure. Het coole aan deze video is dat iedereen salto's aan het doen is Oei. omdat je genoeg snelheid krijgt via de ramp waardoor je de lucht in Wauw. wordt gelanceerd. Ook ligt deze waterglijbaan aan een strand wat het 2 keer zo leuk maakt. En door Maar het dat is mooie ondiep. weer ziet het er Ja, naar dat is uit heel dat ze ondiep. veel plezier hebben. Als ik hier wel aardig 4, zeg maar. Als je die hebt, dan help je op. Deze video met de Deze naam looping Backyard Waterslide Is of Doom Sa? is geüpload op Of is- 26 juli 2010 op een Waterslide of YouTube kanaal Doom, met dus de naam dan Schmalz deze. 3000. Oh, dit De is wel video cool. is echter helaas Echt maar een 13 looping. seconden lang, maar het ziet er naar uit dat ze een looping hebben gemaakt. Oh! Tegelijkertijd komt er een man vanaf een andere kant die door de looping Oh! vliegt. Ja, De hij man landt pakt alleen hem. behoorlijk hard als ik het goed zie. Ja, Ja. oeh. Het zal maar In uit de deze kool gaan. video dat hebben is- we een YouTuber met de naam Ryan Sherman. kid wel In de aardig zomer snel. van 2013 heeft hij een video geüpload waarin hij met zijn vrienden een zelfgemaakte waterglijbaan heeft gemaakt in het plaatsje Logan, Utah in de Verenigde Staten. Deze waterglijbaan is het snelste op dit lijstje met zo'n 40 km per uur. Nieuw. De waterglijbaan is gebouwd op een heuvel. Dus het enige minpunt is dat je weer helemaal omhoog moet lopen als je Ja. nog een keer wilt Ja. gaan. Zover ik kon Nou, vinden is wordt het deze heftig, denk video voor het eerst geüpload op een YouTube kanaal met de naam Mr. Kammerel. En de man in de video Kammerel. zal Bruno heten. Er gaan vele discussies over of deze video wel echt is of niet. Als dit echt is, zou het de grootste sprong zijn die ik ooit heb gezien. Wie maakt het En er als dan de net man dit van? verkeerd had berekend, had hij zichzelf misschien wel pijn kunnen doen. Het feit dat een man in een klein opblaasbadje terechtkomt is ongelooflijk. Wanneer hij uit het opblaasbadje komt, rennen zijn vrienden naar hem toe om hem te feliciteren. Denken jullie dat deze video Hij echt heeft is? een crack, Ik denk dat het echt is. Ja. Crack goed set. En hij shit extra van, hek dit dien je. Dus Ja, hij is zo wel van- echt. Ja. Op 5 mei 2015 werd er een video geüpload naar het YouTube kanaal Jimmy Hunt. 600 meter lang met een drop van 110 meter. Je glijdt Zoals Ja, maar maar op de dit is helft. langer dan gewoon een minuut echt. over deze opblaasbare waterglijbaan.
Het is Dit is gebouwd veilig. door een Ja, dit is liefdadigheidsinstelling heel veilig. met de naam Live En More leuk. Awesome. In de buurt van Je een zoekt echt boerderij wel, in Auckland, ja. Nieuw-Zeeland. Deze dan waterglijbaan heet heeft hij naar beneden. mensen buiten in de zon gekregen en Maar het is heeft ook veerbaar, bewustzijn dat oren zou ik vergroot op de over grond. gezondheid en fitness. Sommige mensen stel rennen dat je zelfs 10 of zo 21 keer de zo'n heuvel op om nog een keer van de waterglijbaan af te gaan. Nee, dat is niet fijn. Nee, joh. Als je deze keer gewoon heet hij naar beneden. Dus dan kies ik gewoon Ja. op die rechtblauwe buik, weet ik veel wat. Welke waterglijbaan zou jij wel eens willen proberen? Deze. Deze. Ik denk ik deze. Ja, die laatste vond ik leuk. En die op het gas. Dat is Ja. Mooi zwemvest. Dan zoek ik het wel. Maar net die Voor de met veiligheid. looping. Nee, net maar die Die wie looping. echt naar. Die wie echt heel naar. Dus koers. Ze moet niks verbaasd om even letten die ambulance. Ik kan hem niet. Looping maken. Ja. Maar jongens, dit is weer het einde van deze video. Ik hoop dat ze hem leuk vond. Welke glied nou zo stel eigenlijk in op gliedje. Ik zou Ja. zeggen, zet het lekker in de Ik ben reacties. heel benieuwd naar. Ja. Dus ik zou zeggen, jou even een likeie, abonneer lekker en dan zien we je in de volgende Chill React. Jongens, doei!